Zo, goedemiddag, goedemiddag. Voor anderen goedemorgen. Voor anderen goedenavond. Scheren moet nog morgen scheren, hè. Goedemiddag, volgers. Yes. Zo'n faya mooi die baga. Echt wel mooi faya song. Let me op een locatie, dus even nog me kwam ching video. Nogmaals, mensen, goedemiddag. Faude, fautang. Fasatra mante bede. We guapakana. In a Libi. Zo lees je me denken dat ik moet een keertje stoppen waarmee ik bezig ben. Moet ik een keertje zeggen van hey, is mooi geweest. Toch na een kusing. Je bent geen miljonair. Je bent geen miljardair. Maar je bent gelukkig met de weinige als mens dat je op deze aarde hebt gehad van moeder aarde. Andere mensen hebben niet genoeg. Ze zoeken meer en meer en meer. Soms in een balans moro in alibi. Zo lees je de mensen volgen politiek. Dat je actie schrijft af. If dat na politiek. Tak ina yeye. In spananga next. You have politiek partij A. You have politiek partij B. You have politiek partij C. Want bewust mine karding, want dadelijk if je kar politiek partij ning nang as bepaalde sani dat is maar feni dat ja ino kan bespreken van bepaalde politiek partij. Maar ja bisma sa de politiek partij zij met misbruik voor de politieke sma sa ondersteun de man. Ja bisma de man going politiek want de man she taki someone de kan voeren someone de man kan make one libi. Yabi man, yabi vrouw, sa denki tak astranang man ng astranang uma, sa den sweetie stranang, da may vergiet snel. May no sa aksi stref af. If je op een yeye. If echt je lobbyist mama serenang. If je go. Gidesma. Sa denki. Sa she in you. Lek een leider. Of lek vertegenwoordiger. Dat je shoppen. Je shoppen. Mensen. So lees im de pirborsu toch. Im de pirborsu. En umusmang darang ushera video dis Eva mensen. Miwa aksunu. If een politiek partij of een politiek partij smasa dena eerste lijn, tweede lijn. Potjulek minister, potjulek directeur. Dat je wel lof ding
De mij ser den yeye. Da me guatani keri no de. Da mo tak na nga mang. Da usa begrijp over Sami Abeng. Daarom, de no lobby me. U sabi u ba minister fu mana ex-minister. Naar mijn mening, ook toch zo'n biggie voerman voor gezondheidszorg. Meneer Elias, no? Meneer Elias, ja. Morodera. Dat moet actie van politiek partij dat hij. Dat me leed ook. Dat was ding. Dat was ding. Net op is de NDP dat maakt hij. Wat loopt de na tweede, derde lijn. Sa borokona NDP. Tro minister. Tro directeur. Omus Lucatori. Politiek partijsma. Dat mi net tak eerste lijn, tweede lijn. Met tak derde, vierde, vijfde, zesde. Nanga de low-hanging fruits. Om dat ay. Om op een item met tak bepaalde. Sani. Meneer Elias. You. Meneer Elias. En mensen, mi beloven nu tak mo purwa tuma bere atoro sa de mai dutok. Want inis amada NDP baka. Arki bosa metaki. Minister Elias. You, naar mijn mening. You, furu gisrefi. You, ala de gebouw sa meki na de aannemer. Ja toch? Melee. Bigitak over dati. You sa make money. Nanga partij PBD. En zogenaamd Igo Baka. Sa motak ja mesa. Dongo aksamang. Atori van dochter van money. Die man was minister in de NDP tijd. En wanneer ik mijn mond open deed toen in de partij, werd men, de man betek me kwalijk. Tak je nog kan tak zo. De man de zo. Mo actie de seman dat hij tak van waka. Dan actie meneer Elias. Margaret Thatcher you. Want je pleit wat begin Margaret Thatcher. Toch? En alles maar staan op je agenda. Je kleed je uit naar je agenda want dit deed toe. Want velen die het niet doorhebben wat er gebeurt. Vooral het derde rij, vierde lijn. Voor VAP, NDP, ABOP. Alle de partijen, de NPS. Allemaal. Omdat hij zei sa. Meneer Elias. Met de bigismaf me even. Want de bigismaf me niet leed. Ik ben een directeur academisch ziekenhuis. Terwijl dat op een balkon daarbij. Dat was broko minister voor gezondheidszorg. Als hij een goede job doet, geen goede job doet, laat dat dan even in het midden. Maar yo, ben een directeur academisch ziekenhuis. Mensen mij leren. Derde lijn, vierde lijn, tweede lijn, NDP mij leren. You, nanga you verstang. Waar regering, sa potulek minister. Naar mijn mening, soso eigen belang
familiebelang, je dochterbelang. Dat was los maar pie. Pie. Dat je wat trofea payer. Wat in a trobi na you yeye. You na trobi na den massa ondersteun je in een partij. Derde, vierde lijn, tweede lijn. Dat je, ano man Isaiah sa man, of man, van man baka, a klootzak. Kara neem je even mensen, want kan je niet kara nemen, man Isaiah, no? Wie kan me even helpen ermee? Dat ik kan takken, met kara hernemen, maar saba hernemen van me. Dat ik kan tjamik wa rechter, even een trusa meltaki. Smasaba neven. A ex-minister voor gezondheidszorg aan het blokland. A trawa a ready wang. Awan say ser buba no de. Ay ser ala de blaka buba. Sma fa mane. A yara sma fa ne baka. A gersa a voorzitter voor DA 91 of DA sa da Holland. Want hij denkt dat Hollands mau stem net tapu. Want hij zoekt dat de Hollands mau moest tegen de manja. Stemmen jullie op mij. Karanengimi. Esaias. Minesio. Mensenvolgers. Hoe karanengim no? Uno sabaneng. Laki. Roylian. Uno sabaneng. Harold Anang. Maria Dorsan. Wie die minister weer? Elias. Oké. Aboda mi bo. Oké, Elias. Oké. Minister Elias. Of ex-minister Elias. Naar mijn mening. Je hebt zoveel gestolen. Je hebt zoveel gestolen naar mijn mening. En iedereen praat zo geweldig. Je hebt gegraaid. En dan moet je me zeggen, wat ik zeg naar mijn mening, niet waar is. Kom in de publiciteit of die journalisten die jullie de hele dag willen interviewen. Want jullie zijn geweldig. Want jullie hebben een geweldige job gedaan voor de gezondheid. Jij wilde directeur worden. Wat een miljonair van die Kerry. Een miljardair in geld. Maar niet in je. Net als jou. Want je hebt zoveel geld. Maar je hebt geen. In geld ben je hoog. Maar in je ben je 0,0,0. Je hebt je eigen je verkocht. Denkende. Ja toch? Nou dan met Tromfea Peer. Nina Spang. Dan word ik directeur academisch ziekenhuis. Dan Mina Via Peer. Je doet precies als die chamars. En die chaprahas. Toch? Je ser je. Je ser je achterban. De politiek man sa de na je partij. Sa denki tak je a je. Is ser ding. Principeloos. More of than there, mensen. En mijn kleding. Mijn kleding uit. Mijn tijd ook maar mijn kleding uit. Ai? Ik denk ik ben aan een vloof ding. Want als je Margaret Thatcher. Ja, Margaret Thatcher na. Isabi toch? Geweldig. Wel, hier nou, derde lijn. Tweede lijn. Vierde lijn. Voor een paarse partij toch? Maak jullie borst nat. Margaret Thatcher. O puro chocolade marjono. Hard met egono. Hard. Klopt. Meneer Bujaret, klopt. Ik heb alle documenten.
Ik heb alle documenten, maar ik heb één probleem toch, Bujarat. Mijn advocaat, ik werk met 3 advocaten en ik word geadviseerd. Omdat ik belangen heb, ik help heel veel bedrijven nationaal internationaal. Maar if je strot tot die 3, nou om mijn probleem moet je zien. Ik kan las alle mijn contract naar buitenland. Daarom ik maar publiceer alles aan toch. Is dat toch? Maar voor mij, oké. Bujarat. Ik verzoek het je hoor. Mangro is te hoog gegrepen hoor. Jullie stemmen op mensen die populistisch doen. Presidenten die populistisch doen. Je moet kijken wat de president praktica doet. Niet uit een ergens geschoven waar de hele dag in veilige auto's rijdt en dat soort dingen. We hebben alle soort dingen gehad. Moet het een keertje niet stoppen? Moeten we niet kiezen voor iemand die een legacy een keertje wil achterlaten? Is dat toch? Maar terug, Rajkumar, no, Bujarat. Eigenlijk, minister Smaba nummer voor minister voor gezondheidszorg. Van mij is het Ramadan. Want dat nou takken aan mij. Want dat heeft, dat hoort hij met je nee, je bent een klokkenluider en dat soort dingen. Maar goed, moet ik mijn stoute schoenen nou aantrekken of go die documenten die ik hier heb gezien van die dochter, kloppen ze? Is het fake? Huh? Elias? Hoeveel mensen heb je bevoordeeld toen je minister was? Wat voor nationale en internationale afspraken heb je gemaakt? Buiten de mensen in jouw politieke organisatie. En jij hebt gevraagd om directeur te worden van academisch ziekenhuis. Begin Margaret Thatcher dat te vertellen. En al die mensen, die overlopers, die helikopters, toch? Waarom gaan jullie een keertje de waarheid vertellen? Wat zijn jullie belangen? Want dadelijk als Margaret Thatcher gaat winnen, dan gaat Biggie Boy zeggen, kijk, die meneer Chotkan die daar is, heb ik voor gezorgd dat hij daar is gebleven. De VAP had ik gevraagd, toch? En ik heb de president persoonlijk gesproken. Zie je die meneer daar? Weet je waarom we LVV niet hebben onderzocht? Omdat we ook stelen daar. Dus we konden meneer Algo ook niet controleren. Weet je waarom we die tractoren ook niet hebben onderzocht? Die verdwenen zijn bij politieke mensen die op mij lijken. Die worden ook niet onderzocht. Gezondheidszorg. Die nummer 1. Die beschermt. Want hij denkt, hij kan politiek iedereen misbruiken. Om zijn familie en vrienden ook te laten stelen. Want die partij heeft ook gestolen. Ik moet ook een beetje stelen. En wij blakkaboebas, wij die hele dag vechten, blakkamang en jan blakkamang, maron en jan maron, jan panesi en jan panesi en jan panesi, kuli en jan kuli, ingi en jan ingi. De mij drinkt de champagne dape, want dape de man is pang, if de man a kuli, if de man a blakkamang, de mij shia oli money, de mij shia gas money, de mij vriend wat op pakket. President, hij put op Facebook, taka mij gwe. Zo wordt er met Surinamers gecommuniceerd. Er wordt grondwetten gemaakt. En iedereen die een beetje kan lezen. Die grondwetten worden niet voor ons gemaakt. Die grondwetten voor die chamars en chaprahas en die landvernietigers gemaakt. Ga maar zelf na. Wie praat over EBS? Dat iemand met een 2-kamerwoning $1,750, $1,500 moet betalen.
Dat is nog niet alles. Wie praat die 90 en die 80.000 dat de mensen SW moeten betalen voor een aansluiting? Niemand praat over dat. Men doet alsof men grondpapieren geeft aan mensen. En jullie weten allemaal dat met grond politiek wordt bedreven. 30, 40, 50, 60 jaar. En toch lopen we achter dit soort mensen. Maar wanneer er nieuwe partijen willen komen, mensen uit andere partijen willen weggaan, omdat mensen als dictatuur, als dictators, gedragen in politieke partijen. En zelfs statuten zijn veranderd. Dat wanneer een voorzitter van een politieke partij God is geworden. En die mensen die op me lijken, Hare Bhagwan, Chanwa Bhagwan hai. Nou, chori na kare hai. O Bhagwan hai. हम क्या घी देवे है, हम घीवा लगाएला तावे है चनुआ हमार पैर्स कर देवे है, पकैत देवे है चनुआ। तो का तू लोग खराब बात बतिया है। Rinaldo en die zegt: mensen, zoeken jullie de grondwetboek van Suriname. Gaan jullie zelf zien. Het volk wordt niet beschermd. Meneer Rinaldo. Ik denk dat ik het weer ga herplaatsen. Ik heb delen toegeplaatst. Op een Facebook page van mij. Die ook is eigenlijk toen weggehaald. Ik had alles gezet. Ik had een grondwet, meneer Malahay, jammer genoeg, die man is uitgevallen door ziekte. Die man was bezig, alle grondwet goed, jurist, advocaat, de grondwet van Suriname uit te leggen. Maar jammer dat die man is uitgevallen. Ik zal een andere jurist vragen, of iemand vragen, die dat goed kan uitleggen. En dat voor de geschiedenis moet geplaatst worden op YouTube en op eigenlijk alle social media. Want mensen, Surinamers, houden niet van lezen. Daarom wachten we 10 jaar lang op een stuk grond, op een verdeling, op een familieboedelverdeling. Daarom wachten we 20 jaar, omdat we niet lezen. We kennen de wetten niet. En we lopen achter deze soort chamars en chaprahas, die dit land gewoon vernietigen. Die jou misbruiken en gebruiken. Omdat tulong wet na parehe. Apan ke ladka tulong na sikhawe hai. Ta ai ke tulong ke chanwa bhagwan o ke dekhe तो प्रॉब्लम अपलॉस करी. हमार एल tulong के अपलॉस करी. tulong के मारी घीव से. और ना ब्लैक घी हुआ. उकौन अनमीनी कारे घरे. कौन बोतल में भी कहा है. असली घी से तुलों से तुकलों के मारी पीछे से. Zo moet ik het je aan jullie uitleggen. Want we lezen niet. We willen niet luisteren. Tulong na mga sune. Want nan kusingwa. Chanwa se batya hai. Chanwa moy kare hai. I moy kare hai. Asiswa moy batya hai. जोगिया तुलों के और घी मार के मारे हैं. जमीन लेके तुलों के गरिया मारे हैं. सॉरी, और तुलों के पीछे मारे हैं. तो उस सब के तुलों वैस मांगे हैं. मतलब नेवा ननकू सिंगवा मरवाना पिए है तुलों बोले है. आसीसी पिए है. चीलम पिए है. तो रोकेसविल staat, als je naar DNA-platform gaat, website gaat, alle wetten die gepubliceerd worden, de Surinaamse wetboek, alles staat op dna.sr. Maar je moet even kijken, ik zal het laten zoeken
Dan ga ik het plaatsen op een van die comments. Dan kunnen jullie daar gaan. Dat is digitaal down te loaden. Toch? Ay sabat na he. Ta tulon ja. Asis kaya din ke piche. Tulon ja. Yogi ke piche. Tulon ja. Okar piche kaname. Mangre ke piche. Kon ke kali show dewe he. Maar tot probleem wat kon het 10, 20, 25 baris. तो तुला क्या बुरा प्रॉब्लम ना कुछ कर पावे है बोले ना हम लोग के और 5 दिए अच्छा भाई बोले अब सिर्फ 5वां में तम 2 कफलो तो के सेदी कर रहे मैं इच्छा मारवान इकोढ़ीवान बवेस तो के मांगे पकड़वान और एक बरिस में that is not a joke 360 werkdagen. Sule. 300 rood mee. 300 werkdagen. Wat anders zei vrijdag. 300 werk. 300 rood mee. Ik op politiek partij. Umange. तक सब जमीन के प्रॉब्लम वो 1 घंटा में 300 रोज में अपलॉस कर पावे मना तो पॉलिटिक कैसे कर पाइए उस सब के चाहिए 100 बरिस रहे के एक सकता jullie ik weet waarover ik praat in 300 werkdagen luister goed wat ik vandaag ga zeggen in 300 werkdagen als een politieke partij. Dan ben het ook over politieke partij Wisranang. Ik heb het bewezen. Ik weet waarover ik praat. Ravenberg, Gottlieb. Aantal van ze kunnen erover praten. I know what I'm talking about. In 300 werkdagen. Alle problemen van grond los ik op. Dit is geen joke. En elke politieke partij kan dat. Maar is bewust wat ze doen. Is bewust dat ze armoede gewoon houden om hun politieke doelen te bereiken. Jullie hebben het niet begrepen, hè? तुलना विश्वास करे ना तुलना विश्वास करे है तो छोटका पड़ते हुआ धरना तो छोटका पड़ते हुआ धरना तब तो क्या दिखाई तमाशा तो चोरवन के कौन तुम लोग के कौन सब जमीनियां ले है यामा विकी यामा हाँ तुले के कोई जमीनिया सप्लाई है तो क्या स्टैम्प करिए तू लोग हमसे बताओ तो इस चोरवन के तू फिर स्टैम्प कर बरका पड़ते वन तू लोग के स्टैम्प कर या तो तब मुंगरा बतिया है तो ik ben niet altijd eens met Mungra. Ik ben niet altijd eens met die meneer van de Nieuwe Wind. Ik ben niet eens altijd met die meneer die ook praat. Meneer van Samson. Hoeft ook niet. Daarvoor zijn we mensen. Maar laten we die goede dingen van de mensen meenemen. Laten we kijken alsof het de Nieuwe Wind, als het de Leeuw is, als het wie dan ook is. Hun kritisch. Luister goed. Niet emotioneel. Rationeel. Wat ga je voor ons doen? Dit is ons probleem. Ik praat niet alleen voor politieke wisranang. Ik ben de voorzitter nu. Ik weet niet wat over een jaar gebeurt als er een nieuwe voorzitter komt. Maar weet je wat het is? En ik zeg, laat iedereen maar gaan. Maar laten we één ding eens zijn met alle politieke partijen. En ook de nieuwe politieke partijen. Laten we één keer eens zijn. Laten we één keer als Wisranang
Laten we kijken wat wij als Surinamers, wat wij met ons kleur, onze identiteit, onze godsdienst, één keer maar, één te zijn. Laten we onze huid niet verkopen. Laten we onze cultuur niet verkopen. Ik, één. Niet talo, niet spoelo, één. Als Surinamer. Eén te gaan. En we moeten kritischer worden. We moeten opstaan. Niet mensen die met blabla komen. Niet politieke partijen in één kam scheren. Maar laten we personen beginnen te bespreken die een levensstijl hebben gemaakt van Chamar, Chaprahas en landvernietigers. Laten we visionair zijn. Waar gaan we als Surinamers? Wat doen we als Surinamers? Want je ziet al. Ik kan de hele dag praten over personen in politieke partij. Want ze kunnen hun mond niet openmaken tegenover mij. Hebben jullie nu opgemerkt? Heb je nu opgemerkt? Een paar op de voor dit takwal Susani. De enige wat ze over mij kunnen zeggen is ama op vrouw er, ama lijf vrouw, ama lijf ching. Dat kunnen ze alleen zeggen. Ama smoko sigara. Terwijl ik me smoko marijuana. Maar ik blijf het zeggen, ik maak me niet druk. Huh? Weet je wat mijn wens is? En weet je waarvoor ik vecht als politieke partijvoorzitter Wisranang? En daarom de naam Wisranang, wij Surinamers. En ik praat met iedereen. Maar als je principeloos bent als Elias, als je principeloos bent als Chotkan, als je principeloos bent als Misikaba, ook principeloos, mensen mogen hem geweldig vinden. Naar mijn mening principeloos. Want je kan niet gaan, dan ga je zogenaamd bij ABOP. En dan beloof je de voorzitter van ABOP. En we weten dat de ABOP-voorzitter voorzichtig is. Hij is diplomatisch, hij houdt nog rekening. Want dan wil hij dat niet praten, hij wil dit niet zeggen. Maar je hebt ook ondersteund daar. Toen je ook minister bij Sociale Zaak bent geweest, toch? Dan wilde je ook niet meewerken met de inheemse. Misikaba was ook fractievoorzitter. En toen een DNA-lid van zijn partij vroeg, toch, kan je me helpen, ik ben nieuw als DNA-lid, kan je me een beetje begeleiden? Heb je dat ook geweigerd, toch? Laat die persoon praten, want ze zei bang toch voor rancune. Maar ik weet het toch. En ik moest uit DNA gaan van jou en mevrouw Jannie Simons. Ik ga het blijven zeggen, ja. Weet je, want de waarheid was hard toen ik bepaalde dingen vroeg over Suralco. Toen ik vroeg van hoofddraad. Toen ik stukken bracht van die telefoonkosten van Boedoe, toch? Toen een Boedoe mensen geld nam die bij DNA werkte, dan mocht ik niet vragen. Toen ik zo'n mars wilde chocolade breken, toen een Stefan Chang daar was bij TCT, een gangster wilde spelen voor ABOP'ers, voor VHP'ers, toch? En voor NPS'ers, heb ik hem gevraagd, als dat zijn politieke rancune is, dan mag ik niet naar TCT, want ik spring voor mensen van andere politieke partijen. Wat men vergeet, dat we allemaal Surinamers zijn. Wat men vergeet, dat we diezelfde mensen een keertje nodig gaan hebben. Dat politieke rancune een keertje moet stoppen.
dan ben ik niet goed. Want dan praat ik voor A-boppers. Wat heeft die kleine persoon die bij een schoonmaakster was of is bij TCT om die te duperen? Wat heeft die schoonmaakster van RO te maken als hij A-bopper is of VAP'er is of NDP'er is en die schoonmaakster om haar of hem te duperen? Vertel maar. Zet op mijn comments. Laat me weten hoe jullie erover nadenken. Toch? Als je mijn beleid dwarsboom en we hebben een Suriname beleid en we hebben een Surinaams beleid en het is vooruitgang van de natie, dan ga ik je wel niet netjes roepen en zeggen, u gaat ter beschikking, want u dwarsboom ons beleid. Dat is politiek. Maar je kan duperen van libisma. Je kan duperen van landisma. Ze afhankelijk van loon, omdat je nog een schaalverhoging, omdat nou een A-bopper, of nou een NDP'er, of nou een VAP'er. Maar goed. Ik heb een boodschap. Ik heb een boodschap voor de mensen, de politieke mensen, die zich gedragen als politieke principeloze jejes. Dan praat ik over de Chamars en de Chaprahas, die geen rekening houden dat ze ex-ministers, directeurs zijn geweest van een politieke partij. Moeten soms gaan nadenken wat ze willen. Wat ze willen. Is dat toch? En dat politieke derde lijn, vierde lijn, vijfde lijn moet gaan vragen. Hey, hoe share video die Sarah? Ik ga lekker met sigaar roken. Ik ga smoken met sigara mooi mooi. Yes. Dat mi heel mooi. Jara. Maar ik ga bos kopo disi. Hoe share video disi. Mek alama arkis amitei gono. Liesje ABN Nederlands. Wiki apa tegen mij no? Want zo is kami maar isap desan mi moest go leren. Leer jij ABN Nederlands. Anders mag je bij mij gratis. Maar goed. Ik maak propaganda, no? Maar goed. Mensen, reageren jullie? Laten we niet uitschelden. Isabi, we zijn allemaal Surinamers. We moeten van elkaar leren. Ik leer heel veel van jullie ook, die mij elke dag. Oh, tegen Otwin. Oké. Ai. Laten we elkaar verbeteren. Zonder, Isabi, emoties naar voren te brengen. Want dat gaat alleen ons wijzer maken, integer maken. Ik heb heel veel geleerd in de 6 jaren, 7 jaren dat ik op social media ben. Je neemt niet alles mee. Je overweegt. Weet je, ik heb nu volgers en ik wil iedereen bedanken die me wereldwijd volgen. Voor de mensen van Canada, de overzeese Surinamers, anders zeggen diaspora Surinamers. Ik ga later op mijn app, op deze zetten, een mailadres waar we iedereen van Canada die in een groepsapp willen komen. Want ze zitten met een aantal zaken in Canada. De Surinamers die daar zitten. Er is iemand die daar de zaken weer behartigen in Canada. En de mensen van Canada, ik zet dadelijk een Gmail. Ze moeten hun gegevens sturen op de Gmail met hun nummer. Dan worden ze geplaatst op de groepsapp.
gaat namelijk meer over mensen die spullen willen sturen, geld willen sturen, zeg maar alles wat Sani. Dat wij dus als Wisranang, dus daarvoor willen zorgen dat er dus uit Canada ook mensen zijn. Heb ik vernomen dat er ongeveer 7 tot 8.000 Surinamers daar zijn. Uit een register die wij gisteren konden bemachtigen. En dus de mensen van Canada, takken jullie iedereen van Canada, dat u hier heeft sa. Hoor mensen, one lobby day, u share mijn video, ook op YouTube, share het, TikTok, Instagram, allemaal. Milobonu, ciao ciao.